Zo langzamerhand begin je een beetje de koningin van het levenslied te worden, hè? Nou, ik heb nog een lange weg te gaan hoor. Dat ben ik nog lang niet. Ja, dat zeg jij, maar dat vinden die mensen niet, hoor. Nou, dat vind ik een compliment. Dankjewel. In mei is een nieuwe single uitgekomen. Ik wil mijn tranen nu vergeten. En die doet het goed. En bij TV Oranje wordt hij veel gedraaid. Dus ja, ik ben een gelukkig mens. Wat kunnen we verder nog verwachten dit jaar? Nou, sowieso nog een single. Dat sowieso. En ik ben er heel hard mee bezig. En we moeten nog even kijken. We zijn echt aan het zoeken naar een goede single. Wat echt te klappen moet gaan worden. Ja, toch wel heel stiekem die ene hit. Ja, tuurlijk. Ja, daar doe je het allemaal voor natuurlijk. Maar, Jouw nummers zijn altijd wel typerend feestnummers. ja, toch wel feest, maar ook wel vaak liedjes met een beetje zielige liedjes zeggen de mensen vaak. Dus die heb ik er ook wel tussen zitten hoor. In de zaal wil ik toch wel een feestje maken, maar ik vind het wel leuk als er af en toe een rustpuntje is dat de mensen toch ook over een liedje na gaan denken. Dat vind ik ook wel belangrijk. Wat is nou de grote droom van Els Bakker? Oh jee. Nou, de meesten zullen zeggen een hit scoren of in Ahoy staan, maar dat heb ik allemaal niet zo hoor. Ja, dat zou leuk zijn, maar ik ben eigenlijk heel blij met wie ik ben nu en hoe het nu gaat en met de kindjes. En het gaat allemaal goed, dus ik ben heel gelukkig. Gezondheid voor alles. Dat sowieso, ja.